Por make it up. Want hij dacht, zonder Christus kan ik het toch maken. Pero Dios te permite diablo halabo nosotros. Maar God laat toe dat de duivel jou met slagen slaat. Anto pa bosa, ku no ting otro camino millón ku ta queda de gebrasa na di Jesus. Zodat je weet dat er geen enkele betere plaats is dan de armen van Jezus Christus. Romano, desde que me aceptar Cristo com 19 anos. Toen ik Jezus aanvaarde met mijn 19e jaar. Romano, nunca mais mundo attract me. Heeft de wereld mij nooit meer aangetrokken. E você que está duche, nós somos na lanta da igreja. En weet u, ik was niet opgegroeid in de kerk. Mi tambe l'ora de fiesta. Ik was ook daar in die feesten. Mi tambe asi tocou. Ik heb ook een tweetal dingen gedaan. Dus mi conoce a diferença de mundo com igreja. Dus ik ken het verschil tussen de wereld en de kerk. E mi observo que o mundo não tem nada mais para mim. En ik kan u zeggen, de wereld heeft niets, maar ook niets meer van mij. Maar por Cristo, ik heb Jezus Christus geproefd. está duche. En Christus is lekker. Da pensei me bem todo dia, bem predicar toda noite. Daarom kom ik elke avond hier om te preken over Jezus. Mas sobra me tem gozo. Want ik ben verheugd. De predicar hoor é palavra de Deus. Om Jezus Christus zijn woorden te spreken. Laga mundo sigue vai no. Laat de wereld maar gaan zoals die gaat. Tem cantigo da missa. Laga mundo sigue Cristo. Er is een lied die zegt, laat de wereld en volg Jezus. Laga mundo com sua fiesta, irmão. Laat de wereld met zijn Não é você que conta feesten. favelo, tem hora. Weet u wat er lastig E tinha is? ele outra besefa coisa. En sommige mensen beseffen het niet. Bota vai fiesta de Gibi, awe. Je gaat naar een feest van Gibi vandaag. Manhã que Deus quer botar o bole vai agro. Morgen moet je weer naar Gibi toe. Ah? Dico. Waarom? Romano você põe no satisfacemo. Want het maakt je niet helemaal tevreden. Bota vai para lá que mesmo homem não canta. Je gaat kijken naar dezelfde mannen die zitten te zingen. Ah? Bota vai gasta sem. Je gaat je geld verspillen. Bota vai gasta bo energia. Je energie ga je verspillen. Bota vai pôr bebida na peliga. Je brengt je eigen leven in gevaar. Passou mientras bota bailando, bota um aqui hora pistola no sale de saco. Maar terwijl je danst moet je kijken of er een pistool uit iemands broekzak gehaald wordt. Que tipo de vida é aceitável? Wat voor soort leven is dat? E porque pensando que é coisa duche. En u wilt dan zeggen dat dit goed is, lekker? Roman, me lasco biak ma vai carnaval biak tava banto pa noite. Nou, de laatste keer dat ik naar carnaval geweest ben, was laten we elkaar ontmoeten. Parada compra limonada, banda die restaurant Rodeweg. Nou, ik stond daar bij het restaurant Rodeweg en kocht een limonade. Passou me também vai ser domi. Want ik woonde op Seridomi. Parada com limonada. Daar stond ik om een limonade te kopen. Nang atira chamber mata baldi e palio e boban de santas. Zo schoten een jongeman dood daar bij onder de boom van een begraafplaats. Wak, mi mama tong ende ku den turen en hij kan piki turen dan bij katuna. Mijn moeder is iemand die al zijn familieleden en vrienden ophaalt in de carnaval en naar huis meeneemt. Deu rati ora mi mama passa que vem carnaval da hopi en carnaval die que botiu busca ali, ah? Mi mama llega ya nos de rekertan. Carnaval er is een menigte van mensen, dus mijn moeder die heeft hem heel snel kunnen ophalen. We gaan bankas. Ze zei, kom, we gaan naar huis. Nos pura bij kaas, Roman. We gingen allemaal naar huis. Dus weet je zei, en daarna, nunca mais carnaval in Amerika. Nooit meer heeft carnaval mijn gezicht gezien. Roman, e você nunca vida. Dat is geen leven. Jesus que donava vida ao noite de qualidade superior. Jezus wenst u een leven te geven, een superieure, kwalitatieve leven. Vida que bom tem que wak para trás que ora pistola da sala. Een leven waar u niet op moet kijken om te zien wanneer je geschoten wordt. Vida que bom por cana tranquil. Een leven waarin je heel rustig mag lopen. Hasta hora que tem problema mes, bo coração tá na paz. Zelfs wanneer je in problemen bent, is je hart helemaal in vrede. Roman, é tipo de vida é Deus que donar. Dit is de type levenswijze die Jezus aan u wilt schenken. Pero tá bota decidir se você quer sim of não. Maar u beslist of u dat wenst of niet. Deus não tá forçado. God dwingt je niet. E é coisa me dá a duche de Deus. En dat vind ik heerlijk van God. Deus cria nós com vontade livre. God heeft ons met een vrijheid van wil gemaakt.
Bopo escolhe pe. U mag zelf kiezen voor Bopo hem. mag escolhe contra U jeta. mag ook tegen hem kiezen. Dios está acepta bo decisão. God aanvaardt uw besluit. Pero essa aqui te cos. Maar dit is het punt. Maneira anda pisa turor. Zoals ze altijd zeggen. Ora ku bokima bo parte atrás bo mesting bo sinta ribe braia. Wanneer u uw achterwerk verbrandt, moet u zelf op uw bulletjes gaan zitten. Outra palavra, lo que bo planta, bota cosecha. In andere woorden, wat u zaait, zult u oogsten. Pero a noite bo no te mester di cosecha mal. Maar vanavond hoeft u het kwade niet te oogsten. Jesus te donabo e oportunidade para bo cosecha bo. Jezus geeft u de gelegenheid om een goede oogst te ontvangen. Tami oração que bo por decidir para donar Cristo bo coração. Het is mijn wens dat jij besluit om Jezus Christus in jouw hart te E laat geven. Cristo cambia bo vida e bo história. En laat Jezus Christus uw verhaal, uw leven veranderen. Para sobra bo história, meu irmão estimado. Want uw verhaal, Ora que bo aceitar Cristo, wanneer je Jezus Christus aanvaardt, Cristo sua história da vira bo história. wordt het verhaal van Jezus Christus jouw verhaal. Irmão, tudo lo que bo tinta de gana de Deus. Broeders, alles wat u hebt aan Jezus Christus is alleen maar verdienen, Bo não ontvangen. tem nada de perder. Je hebt niets te verliezen. Que Deus bendicionar-nos a noite grande bem. Mocht de Heer God ons rijkelijk zegenen Mientras vanavond, como estás tomando boa decisão, meu irmão. terwijl je jouw besluit neemt. E manhã que Deus quer, En morgenavond Romano, nós vai para trove de algo sumamente importante. zullen wij weer over een heel belangrijk onderwerp Nós temos spreken. de boek de revelação, hoe é bisa, We hebben net gelezen in het boek van Openbaring. e angela bisa na voz alto. De engel zei in luide stem: Teme Deus e do ne glória, Eer God en geef hem glorie, mas sobre a hora de seu vício a llegar. want het uur van zijn oordeel is Manhã aangebroken. que Deus quer nós também papia enquanto de inseguridade e desesperação, sabe o é hora de seu vício a llegar. Morgenavond zullen we het thema hebben in onzekerheden en waanhoop. Weet dat de uur van zijn oordeel is aangebroken. Irmão, bem manhã que Deus quer a noite. Kom morgenavond, Mas o povo mirando caliente. want het wordt steeds heter. E você não pode perder nenhum dia noite aqui. En u kunt geen enkele avond missen. Se não, você perde tudo. Anders mist u alles. Bem para você escutar. Kom om te luisteren. Bem com visita ou bem com amigo, bem com quem está, bem escuta muito bonito. Kom met een vriend, een kennis of iemand om samen met hem te kunnen luisteren. Mas o Deus quer para a você salvar e quer para esse outro também salvar. Want God wenst dat jij gered wordt, maar ook alle andere mensen. Pues passa boa noite. Dus, een hele fijne avond. E manhã que Deus quer a noite nós está topa droga. En morgenavond zullen we elkaar weer ontmoeten. Mas passa que hora eu pessoal me será explicar bem coisas na placa chiquinha. Ik heb het een beetje langer gesproken vanavond, maar ik moest u tot het puntje uitleggen. Pero me dá primitivo como manhã Deus quer se nós não passa hora. Maar morgenavond zullen we wel stipt bij tijd onze tijd houden. Sinceramente, irmão. Eerlijk zeg ik het u. Mas me quer para ouvir. Want ik wil graag dat u hier aanwezig bent. E me quer para ouvir casa, me sabe, metade 9 off, 9 por, não sabe. Ik wens wel dat u vroeg naar huis gaat, half 9 uur. Que Deus bendiga. Mocht de Heer God u zegenen. Zullen we samen opstaan om een lied te zingen? Ik heb besloten Jezus te volgen. Ken dat lied wel, hè? Kom Michelle, help mij even. We kennen het allemaal. Ik doe de woorden op en dan, maar hebben we het niet op de scherm. Ik heb besloten Jezus te volgen. Zingen we samen, ja?